Leuk dat je naar het nieuwe programma Straten bij een oud squallengebouw. We hebben praten met straters bij een oud squallengebouw. Dat is even zien of we ze hoe dat vinden kennen. Dat is even zien. Ja, Wat? jawel. Wat voor skin ben dit? Over dit woord Dit gieltjes? is de waltjes, ja, dat Ja, is hè? een vaak voor je mee. Leuke Sjost, naar de eerste aflevering van Steegjes. Wij zijn waarschijnlijk nog nooit al heen aan best. De Cyprianus steek. Ik ben ongeveer 2 stappen en dan ben je Steegjes een beetje kort. Maar als je er overigens net fietsen, zoals Sjost. Waar ik me niet in denk, die ik op dit moment waan kent zien, die keer altijd als een soort jaren niet. Altijd de boel tenminste niet op mis, dat is de vraag altijd wel weg. Hè? Dat hing het op bericht. Vandaag, woensdag 22 juni, zijn we gesloten. We vertegenwoordigen van Friesland op de Nationale Haringparty in Haarzuilens. Het wordt hem niet, Wat wordt hem niet? de haring. Nee, maar die koop ik meestal ergens anders. Oh ja? Ik koop altijd in de Oosterstraat bij die Turkse meneer daar. Die heeft altijd heerlijke groenten en fruit. Ja? Dus daar ga ik nu naartoe. Welkom bij het nieuwe programma Ongelooflijk volle frituuramers. En Joek ik op ziek naar ongelooflijk volle frituuramers. Dus even zien, als ik vind ken. Even zien. Nee, dit is gewoon een afvalbak. Hé, maar verdomme, hier is deze hier. Ongelooflijk volle frituuramers. Ja, ik ga wat nijs in mijn vlogs betocht. Ik doe van deze aflevering echt een quiz. Ik denk... Maar dit is dan de vraag in de eerste van de quiz. En dat is gewoon van, ja, welke bekende politica zit er op deze afbeelding? Comments kennen hieronder. En dan denkt mij naar een prijs die nog net bepaald is. Ja. Ja? Ja, Nee. Oké, waar kom je bij? koolstof tillen. Het kost te tillen. Ja, Of uit te tillen. uit te tillen. Ja, vis. Oké. Wild West City. Wild West City? Ja, weer van de week op nee. Hij naar niet. Nee, had ik net niet. Nee. Maar die shit erin. Ja, Nee. ja, Nee. ja, Nee. ja, Nee. ja. Nee. Ja, maar nu het jou erbij. Nee. Ja, Nee. Oh, die mooie douw die kan naar kost stil aan te zitten. ja, Nee, het best. nee. Maar je hoort net houden hoor. Je bent net rekken hoor. Eigenlijk nee, niks. Ja, ja? Voel Ik- maar. Ja, mooi hè? Ja, Mooi wel. waar. Oké. Ja, dat is een mooi hoor. Ik straat eigenlijk nooit, maar... Oké. Ja, ja. Ja, er gebeurt hier wat. Ja, weer toch van alles wat. Oh, in ieder geval wat. Goeiedag. Hallo. Nou, leuk dat je naar deze aflevering Straten bij een oud squallengebouw. Ik hoop dat je het leuk vond. Vond je het leuk, doe dan toe omheen. En was er meer van zien, abonneer je dan op mijn kanaal en dan kun je nog volle meer zien. Wat wou je dan? Hast du gekeken door mij? Praat? Waarom? Waarom dan? Ja, dat kan wel. Kan altijd, hè? Ja. Oh ja?